op die mensen kijken toch? Bro, als die mensen kijken me bro, kunnen ze doen float me bro. Jon, ze rijdt crowd gerukt bro. Even zij Ruk me bro. nee bro, even zijn groot films te gaan ze doen gekijk. Even zij braad is klaar bijvoorbeeld me bro, even hij braad en ons getats ook dan me bro. Ja nee, allerlei groot artists me bro. Hulle kom ook sterk voor ons werken man. Even zeker niet, ze droom ook dan waar me bro. Ja nee, hij was een dope performance. Hij arme bro. Ja, me bro. En by the way, ik wil ook gevraagd me bro, is jouw preparations recht gekregen of hij wat een skaap toe gaan? Ons gaan ons niks maand gaan, ons niks maand hij me bro. Klap hard me bro, jij me bro. Yo, ik is excited voor hij me bro. Ik smaak gaan man, ik smaak die fame proud man verstaan niet man. Ja me bro. Ja, waar is die bro ook man? Die man vat ons lang man. Goed die man gebeld me bro. As ja, bel hom man. Hoi me bro. Wat gaan? Kom maar zo lang. Die tijd maar me bro. Ons moet lijn me bro. Ja, ons wagen wil rijden me bro. Die tijd me bro. Sta niet stil. Oké. Hoi, wat zei hij man me bro? Man zei nou kom me bro, man nou kom. Ja. En hij gezien hij ander kind één bij me bro. Wou sê van hij kind, ik moest hij kind zijn nummer gekregen man. Nee bro, ter wie gaan haken, hij kan me zo Engels raak. Ik sê jou me bro. Ik heb hij kind zijn nummer gekregen en hij kind sê dan nou na nou. Ik sê jou hij dan. Het is hier op mijn knieën, val ik neer. Ik zeg dank je van jou van jij rove water, maar jij brengt mij dier. Lieve Jezus, ik ben jou eer. Ik lieve een rove water, maar jij brengt mij dier. Mijn hart is hier op mijn knieën, val ik neer. En ik moet nu dan elke dag aan overdeer van niet. Dat is mijn leven elke dag. Man, ik wil op mijn net je rove water. En ik zou jou voor eeuwig prijzen in mijn poot. Is hier op mijn knieën, val ik neer. Ik zeg dank je van jou. Lieve Jezus. Nieuw hier, ik leeuw rove waters, maar jij brengt mij dier. Mijn hart is hier, op mijn knieën val ik neer. Ik zeg dank je van jou van rove waters, maar jij brengt mij dier. Lieve Jezus, ik ben nieuw hier, ik leeuw een rove waters, maar jij brengt mij dier. Mijn hart is hier, op mijn knieën val ik neer. En ik moet nu dan nog elke dag aan overdeer van niet. Dat is mijn leven elke dag, zie. En ik wil op mijn net zeggen, je is lood. En ik zou jou voor eeuwig prijzen in mijn poot. Twee broers aan mijn skaap toe zingen. Maak ons naam groot man, maak ons naam waar. Nee, waar is ja, support family man. En kijk jou, want ik is ook trots op jullie man, hè, lekker. En kijk, die dankzij naam is die, ik is ook trots op mijn broer, we gaan kapen en ik weer gaan ons familie proud maken. Nee, kom sterk guys. Weet jullie wat, ik en die man is dankbaar voor jullie man, wat ons support. Als broers, want dit is een grote opportunity die voor ons. Die kan ons veer brengen mijn broer man. Verstaan niet. Dus die man is ook mijn broer proud te maken, mijn broer, en laat dat niet verstaan niet. Ja, ons dank je man. Ja, mijn bro, zeg ook om ik mijn films proud maak, mijn bro. Moet op ons kijken zo'n zaak kom, mijn bro. Om mijn films erg proud maak. Ja man, ik is nou trots op je guys man, zien ons komen van één ghetto af. Maar na kom guys, we moeten ver komen in het leven man, zien hè. Het is van één ghetto af guys. Sterk maar ja, we willen gezien het was van Eiken Loren man. Kijk hier.
Is dit 'n probleem? Wat gaan aan? As 'n witness, Een witness? Maak jy dit nou? en 'n jong lady wat my gesien het toe ek die body drop. En ek het my gesig gesien. Nee, hy het vinnig weggehardloop. Ek kon nie die body los aan nie. Maar nee, kykie, hy's dun hy. Ek sal sommer gou op die straat wees. En raak ek sommer gou in slaap van hom. Ek sal saam staan. Ja, lekker. So. Hoi my broer, man, ek het gisteraan gesien het hy. Ek was aan die brand, 'n man skot 2 goals hy. Yes, ja. Hoi, wat gaan aan my broer? Nee man, het is 'n ander bou gewitness, man, 'n ander bra wat 'n body in die bosse gegooi het, man. Jo, my broer, body, hy is mos heavy hy. Maar moenie waarin my broer te safe. Sien my bro, maar nee man, kyk ons kan sommer gou winkel toe gaan man. Ek was smaak vir 'n drink man. Ou ek drink sal na as nou my broer. Congratulations. Hier is die bra waar ek body gedrop het, al in die keizer gaan woon. Hoi bro, Wat van nou? hey bra waar ek body Robert. Wat van nou, bro? Hy is in die area man. Hy soek seker vir ons. Ons se liewes in gevaar ons. Hoi guys, al die ander brazers kry hulle te woon ouens. Liewes in gevaar? Hy moet sy goed doen. Dit meen hy ons gaan ons afval, ons moet plan maak, guys. Kyk ons gaan soek die ander pere man. Wat doen dit? Ek is baie bly vir hulle prospect. Ja, nee bro, ons moet winkel toe maat man. As ja. Ding, hy is een van die pere wat by was gister my bro. Ons gryp hom om by die ander eenheid te kom. Ja, hy het 'n plan hy nie. Hy sal goed my bro, gryp hom my bro. Gryp hom. Hos, sien jy man wat daar ook in die pad staan? Hy man is heavy gestrip my bro. So, nog nie oormaak nie. Kom saam met ons. Yo may bro, di way gantit. Siya pa dahil bro.
kip net een van onze brazen kou. Wat is ons kom zoek? Die peren, laat ik eerst dag met die wee bro. Oh ja, nou eerst dag nog safe kap man en onze braad terugkrijgen. Oh ja, als ja, ons een plan maken bro, dan zo bro krijgen bro, in safe kap bro. Was guys. Awee. Wat zijn man? Ja, duidelijk guys. Wat klap, tayo? Check is duidelijk man. Wat gaan die topic guys, wat praten? Zo hij wat lag verder van ons man. Ons denken een plan om onze broer terug te krijgen man, zien. Smart plan man, om onze braad terug te krijgen. Maar die braad is dangerous. Awal ni bro, ik wonder wat maak ik guys, dat is awal school. Ja, mijn broer, ik heb het net toch gezien. Saya man naks. Awai ogens nog waar baseren. Nee, ouwens, hij man gewijs, hij gaat nog zo bij rond, maatje man. Hij man gezegd wil safe kap, zo hij gaat naar die ere iets zingen, ouwens. Iets regel wat hij brengt. Wat is man, zien jullie guys? Ja, awai ons opgekomen met de plan man, ons denk nog een plan. Safe kap om mijn man te krijgen, ons andere broer te krijgen. Ons Ali guys is nou hier ons nou het plan denk om vir Kimal terug te krijgen. Ja, nee, ouwens, van ouwens is dangerous. Ons zet ons levens in gevaar, in gevaar is. Wat die man sê, so doen het voor onze broer. We guys, love you, onze brother, het is about. Is ja braas waar, maar ons kan nie vir Kimal net so achterloos sien. Ons moet hom kry. Man, wat ons kan idee op met die bouw om hij man terug te krijgen. Nee, hij is een plan, hij mijn bro, en er zijn bij hem eens. Ons te helpen om mijn brother te krijgen. Dus ja, ons kan zo maar nou gaan guys. Zien die guys, ons kan zo maar nou bij mij gaan. Ja, die braas reg, ons kan gauw tot daarbij bra gaan. Gauw die bouw iets soort. Om te praten. Praat me op. Zoek een naam, een adres, waar ze praat zit. Oh, sa manus masih slik kan ni man. Oh, je nog achter nog. Praat. Nog achter nog.
gefokuseerd op my broertjie maar al die guys hulle reg het dis ons op my broer ons kan op getuig ons almal sou reg het my bro Ja, ons sou reg al die pad het. As ja, my bro. Ek wil as aan my regtyd doen, ek sal julle regtig weet. ja my broer wie dan ons jou reg al die pad my bro ons neighborhood is sterk ons mekaar support in al die pad ons deur dik en dan Awee guys. Awee wat ons gehoord is dit is steeds oukie. Ons lewe kan in gevaar is guys. oi wat kyk jy man nog hebben ernstig vat man hy per weet jy waar bly en sien maar nog is stres daaroor man guys sien jy Ja, my bro, maar sou ons nie kry nie, my bro, vet my bro. Hy was in die bos rond my bro. As ja, my bro. Ja, maar los my prater my bro. Gewoon hier dan al die guys my bro. Wat ons tyd maar geniet man. Sien jy? Awee is reg wat die man sê ja ouens man ons gaan al die ander guys en laat ons man na tyd dit man As ja, ons gaan al die ander guys en gooi ons Awee, ons gaan. Kyk dan guys.